Hallo, we zijn terug hier bij Levenswasser im Studio met Isaac Tiesetop. En je hoort mij hier van zijn geschichte. Isaac heeft een deel beleefd in zijn jonge jaren wat aan wichtig is wieder te vertalen ween. Dat komt veel uit waar we wat van leren kunnen en aan is dat wichtigste dat er in zijn leven gegaan is bij ons. En hoor ik wieder dan nog. So, vertel ons een beetje meer van wat het thuis weer voor die in die kindheidsjaren en die schuldjaren. Hoe dat met die en met die ouderen ging. Du hast daar meer van te vertellen, wel een beetje hoor. Ja, dat veel reden we van, waar ik weer in de school was en waar het bij mijn ouderen was weer en zo weer. En ik wil dus van du weer gaan en ik wil die dus een beetje vertellen, want ik weer aan mijn jong wat door zo veel vrouwen hoort, ik was een deel dingen. En mijn papa, die ooit dat allemaal, wenn ik met interessante vrouwen opkwam, die wil me gleich so antwoord geven. En wie wil niet zeggen, de vriend uit mijn papa, zeg schon een beetje rater weer. Maar ik en mijn mama, we hadden allemaal interessante vertaal, maar die kon ik alle over dingen vertalen. En ik denk dat nog een dag, mijn mama deed kuchen bakken. We hadden dat bij ons aan in de kerk, weer een lange dag. Hingen den Tag wie in der Bank, dus dat we jongens allemaal zum eten, im Jahrestein van de ondergrond op Steiler zaten. Aber meine Mama deed hier kuchen bakken en ik weer hingen den Tag op de bank en vertelde met mijn mama. En die deed de kuchen bakken en ik nam die onbietekjes van een degen uit te van, ik weet nog graag gehört dat weer. En dan zei ik tegen mijn mama, dat wanneer ik voor een grote jong zijn, ik wil anders zijn als de andere mensen hier in Laonda zijn. En dan vroeg mijn mama, nou, wat meinst du, wat du was anders zijn? Ik zei, wanneer ik wil een grote jong zijn, ik wil mijn loten een boord wassen. En ik wil met lange haar gaan. Ik leg eenmaal nu nog eenmaal met lange haar te gaan. Nu heb ik me zelfs maar loten haar afsnijden, maar... en dat is mijn handen aangewassen. Ik zei tegen mijn mama, dat zijn dingen wat ik wil doen. En ik wil niet aan mijn slobeksen broeken. We moesten daarna aan mijn slobeksen broeken. Ik zei, ik wil niet slobeksen broeken. Wanneer ik zo groot zijn, ik wil mijn tractors voor een gumreifen aangaan. En ik wil zelfs een voertuig hebben met mij veel voor hand te voeren. Dat is wat ik wil zijn wanneer ik groot zijn. Maar mijn mama zei te mij, weet je wat ik zeg, wenn du was groot zijn, du was krijg ze denken als wat we niet doen. Du was krijg ze zijn als wat we niet zijn. Deswegen. En ik had 14 vrouwen. Ik vroeg mijn mama, hoe wil je met onze tractors iets in de reden aangaan? Nou, is dat weer een zin, wenn die gumreifen aangaan. Dan vroeg ik, nou, waarom is het dan niet een zin, wenn onze weeuws en onze bagers reifen aangaan? Die gaan je reifen aan en dat is niet een zin. En dan tractor is dan een zin, hoe neem je zo'n her? En zo hoor ik veel vrouwen. Hoe wil je met we slobeksen broeken? Hoe wil je met we al deze dingen doen? Hoe komt dat her? Nou, wie handelt het dat? En in de school, ik had 14 vrouwen voor een leraar, waar ik gleich met rood was. En ik heb allemaal vrouwen gehad, wenn ik veel in de Bibel lezen daar. En ik wist niet, wenn we Christen zijn, zoals die zeggen dan, en wie zullen ze leven als wat de Bibel zegt, hoe neemt je dat in de Bibel her, dat is dat maakt? En ik had allemaal vrouwen, waar die mensen gleich antwoorden verhanden. En dat weer een ding, wat meer interessant is. So du wirst dann wat ganz von jung an immer bloß leren wollen. Du wirst immer mehr weit den Kopf dacht immer wieder aus bei hier. Das ist, wenn du über dabei denkst. Und du dachtest immer wieder wach, oder was? Du kannst viel wieder sein wie Junker. Ik weet niet eens, ik kon weer zijn, maar mij weer het allemaal, ik had allemaal deze vrouwen. En ik weet dat een dag in de school, we waren helemaal een beetje terug naar de school, maar ik vroeg den schoolleraar, hoe weten zij wie zoveel anders als de Mexicanen zijn? Nou, wie zijn de Christen? Nou ja, maar zijn Mexicanen wel Christen? Nou, Mexicanen zijn Weltmenschen. En dan explainde de leraar mij, en nu weet ik dat hij heeft niet zo veel erkennis gehad. Hij zei, wie zijn nu komen van Abraham, Isaac en Jacob, die reizen al allemaal am doel van een land naar het andere. En wie die komen van daher, dat zijn onze voorvaderen, die we in heute wieder hebben, Abraham, Isaac en Jacob, en al deze noemen. Probeer me te explainen, die reizen dan van een land naar het andere, krijgt dus wie die hebben dan van Rusland naar Canada, van Canada naar Mexico, naar Paraguay en Bolivia. Also, hij zei, het is nog levenstijd zo was, en wie zijn het Christenvolk, die weten zij wie anders. Maar weet je, ik wil een andere antwoord hebben, ik wil, hoe neemt je dat her, hoe is het in de Bibel dat we maken zo zijn? Ik heb never de antwoord gekregen. Du hast vielleicht niemals eine Antwort gekriegt ab dort, aber Gott hat dir aber auf viele Wege Antworten gegeben für dein Leben, Luther, was du noch wieder was von vertellen. En dat is het interessante van dat.
Wenn einmal bei Jung, wir kommen mit uns junger Kopf gleich alle wieder hängen und kommen nicht mit. Und dann hat Gott ans Slut im Leben, was Wesen offenbar, was auf einmal anfängt sein zu machen für uns Leben. Und dort war ein Stück viel von Seiten. Und dann kann die eine ganze Schuldjahre, wenn die hier vertalt von, wo die Lehrer die dann sieht, wo wir sind, und das ist mir interessant, wo er das hat vertalt. Das ist eine interessante Geschichte, wo er das hat gestellt mit, wo die Deutsche ranmüben dann. Und dann aber und du wirst noch mehr als dort, du wirst eine größere Antwort haben als dort, und wo schämst du dann wieder, dass du wirst du bloß mehr durcheinander dann, durch die Schuldjahre, wo du das nur deine Schuldjahre dann mit alles, was du dann mit du geleerd hast oder nicht geleerd hast. Ik word daar eigenlijk confused met al dingen. Ik las zoveel in de Bijbel, en dan zeg ik uit de school weer. Ik ging bij 13 jaar naar de school. En ik deed nog ongeveer 1 jaar wat ik uit de school weer, wat ik zoveel in de Bijbel lezen deed. En ik ben confused met de traditie, met de religie en al dat wat we zijn weer. Ik kon het niet toepassen met de Bijbel. Wat de Bijbel leren deed en wat we in onze traditie hebben. Ik kon het niet toepassen. En ik te tijd heb ik niet een klare antwoord gekregen. En te laatst mijn leven dat draait af. Ik hier ook met de Bijbel lezen. En dan als du abhörst mit der Bibel lesen, hörst du da mal ab, als du mit der Schule durch wirst, oder wann hörst du dann ab, mit nur dort alle Frauen studieren und seine zu lehren, wann hört sich dort dann ab? Ik wie 14 jaar. Als ik 14 jaar weer, dan ändern so viele Dinge in mijn leven. Ein Ding wat de anderen da, eins morgens, ik had een groove stem, weet je. Oh ja, weet Zo kom je nou, zo klaar denken. Zo morgens het eerste woord wat ik zei, weer een groove stem. En dat vreet me. Toen kies ik maar een grote jong, weet je. Nu is een grote jong Nu geworden. een grote jong. En dat askrijgt, du sagst, ab dort alle, maar dan ben je 14 weer het voor die. Ja, Viele von unseren Lebens, die haben einmal wo die Wahrheit eingeht, oder das schafft eine Kriegslinie in uns Leben, und dann ändert auf einmal alles sein. Und das ist eine Stelle, dass du 14 wirst. Als ik 14 weer, dan ändern veel dingen. En een ding weer, ik had 2 broers wat ouder zijn als ik. Einer is 5 jaar ouder als ik en de andere is 6 jaar ouder. Als ik 14 jaar weer, de tweede van oudste broer, die verluidt van thuis. Die waren er steeds, die weer niet meer thuis. En mijn oudste broer bevriest zich. Also nu weer ik de grootste jong thuis. En mijn vader had ook gezegd, nu weer een grote jong, ik weer 14 jaar, hier zit een grote jong, en ik dacht, nu zijn ik een grote jong. En toen vond ik dingen onder andere, ik vond aan je antwoorden, je mijn papa, wie wir niet zo reich vrienden, en ik deed niet meer zo respecteren, niet meer den zo reich horchen, en dat vriendschap, dat ging waar tussen mij en mijn papa van ongeveer 14 jaar weer. En als ik 14 jaar weer, ik vond aan om zondag weg te gaan. Dat we einfach zo mode, dan in Laonda, 14-jarige jongens, die vonden weg te gaan. We waren nog grote heerdjongens, wat mijn alle hadden. Toen we nog een race wat de grater weer, de grote jongens. En wat de zo mode weer den tijd, de grote jongens die dan allemaal drinken, schmecken om zondag, dat we einfach, dat we zo de mode weer. En wie nate jongens, wir werden ja da ein bisschen nater, aber wir bestalten uns an die Jungs dann, wenn die noch reinfuhren, dass die uns so ein Pisto bringen, Bayer bringen und alles. Und wir fangen an zu trinken. Und wir werden ja noch die Jungs von 14 Jahren an, was wir anfangen zu trinken am Sonntag, ein Gorstrich sein und all diese Dinge. Das wir ein Ding, was das so ändern in meinem Leben. Und ein anderes Ding, als ich 14 Jahre war, dann starben meine Großeltern. Das ist mein Papa, seine Eltern, die wohnen in Durango. Und die starben sehr dicht auf. Krieg eine Weg in ein, ihr starb meine Großmama. Dann krieg eine Weg wieder, dann starb meine Großpapa. Und dann stützt die Leute mir in der Utrop. Dann fuhren meine Eltern zum Utrop und ich und wat von meiner Geschwister, wir können mitfahren, dann fuhren wir durch in Utrop. Und da waren die dann alle Sachen verkauft. Und meine Eltern kauften mir so viele Sachen. Und manche Sachen, was die kaufen, da waren ein paar noch große 1000-fall Geschichtenbücher bei. Entweder meine Großmama ihre Geschichten, oder die hat so viele Geschichtenbücher. Dort wird dann auch Krieg für die was. Da wir Krieg für mich, die können nicht was Besseres kaufen als dort.
Da waren deutsche Beker. Und meine Großmama hat einmal von Deutschland, ich glaube, alle Monat vielleicht ein frisches Buch geschickt kriegen. Das waren romantische Geschichten. Da waren, sage ich nicht, Geschichten von 14 Jahren jung. Aber wenn mich so sagen, Geschichten interessieren, dann ich los die Geschichten alle durch. Und dann wieder noch eine Dose Beker, das waren spanische Beker. Ich hatte dann noch ein paar Onkels, die wir noch nicht befriedigt, die haben einmal spanische Beker gekauft. Alle die Novelas, Juan Sin Miedo, Vaquero und Capolina. Ich weiß nicht, all die Beker hatten meine Onkels einmal gekauft, spanische. Dann fängt es an, Spanisch zu lesen. Ja, und die hatten die auch alle in eine Dose. Ich hatte wieder 2 Dosen voll Beker auf dem Utrecht gekauft. Und meine Eltern, die hatten einen Truck angenommen, was die Sachen dann alle unterführten, was sie da gekauft hatten. Und du wirst diese Beker mag, was wir tüß aufluden, da in diese Dosen, dann kriegen wir die spanische Beker werden. Ich wusste dort, mein Papa, der würde die Beker über die bringen, und der würde sein. Und der hat all Eier, der zu sein kriegt, der hat all abbringen, dass die würden sicher sein. Ich verstehe mich da. Und ich wollte auch noch alle lesen. Und so dort habe ich für eine lange Zeit sehr viele Geschichten gelesen. Das waren die romantische Geschichten und allerhand andere Geschichten und die spanische Vaquero-Geschichten und all dort. Da las ich rein alle durch. Und dort habe ich ganz abgehört mit der Bibel lesen. Und je mehr ich hier von dit alle lesen, je doller war ich gehen und zu meinem Papa. Ich kann auch hier, dass eine Stadt, wo dein Leben ganz hat, gewangen und eine andere Richtung hat. Die eine ganze Geschichte von Lord Allah. Und aber du hast geleerd te lesen, du hast viel lesen, kann ich auch hier, das hat große Unterschied gemacht. Wenn wir von das vertalen, dann kann ich mit die nächste Mal noch wieder. So nächstes Mal, wenn wir zurückkommen, dann sollst du das wieder vertalen. Wir sind nicht schwierig. Würde wieder jeder in dein Leben. So, wir freuen uns, das nächste Mal kommt, dann war er träge.